Dag iedereen! Hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het goed met jullie? Ja. Gaat het ook thuis goed met jullie? Ja. Ja? Hoe was jullie week? Ja, goed. Hebben jullie veel op school gedaan? Ja. Wat heb je op school gedaan? Gekleurd? Ja. Heb je ook leren tellen? Ja. Kunnen we tot 3 tellen? Kijk. Kunnen we tot 3 tellen samen? En 1. 1, kom op. 2 en 3. Goed zo. Oké, zijn jullie ready voor een ander verhaal? Ja. Willen jullie nog een verhaaltje horen? Ja. Gaan we naar een verhaaltje luisteren? Ja. Ja? Oké, daar maken we onze oogjes dicht. En dan gaan we tot 3 tellen. Ready? 1, 2 en 3. Vandaag gaat het verhaaltje over Tip de Muis. Tip de Muis heeft de hele middag buiten gespeeld en nu heeft hij grote honger. Vandaag staan er knapperige groentjes op het menu. Lekker! Maar Tip lijkt helemaal niet tevreden. Mama, dit lust ik niet. Ik lust geen groentjes, mama. Ik lust chocoladepudding. Zeurt hij er 1 stuk door. En mama zegt, als je straks je groentjes allemaal opeet, dan mag je straks heel wat pudding eten. En nadat Tip al zijn groenten heeft gegeten, kreeg hij van mama een grote schaal met alleen maar pudding. En dat at hij allemaal op. Hoe at hij het? Kom op, we gaan samen eten. En mama zegt, nu dat je al je pudding hebt gegeten, moet je flink je tandjes gaan poetsen. Oh mama, ik wil mijn tandjes niet poetsen. Mama zegt, als je je tandjes niet poetst, hoe ga je dan de volgende keer pudding eten zonder tanden? Oké, mama, je hebt gelijk. Oké, en Tip poetst zijn tanden. Tip kruipt al gauw in bed met zijn teddy. En mama leest hem een verhaaltje voor. Maar natuurlijk was het verhaaltje al gauw gedaan. En Tip zei, mama, waarom duurt het verhaaltje altijd zo kort? Mama zegt, maar nu is het wel tijd om te gaan slapen, Tippie. Kom op, oogjes dicht. En Tip zegt, oké, mama, wel te rusten. De volgende dag mag Tip met papa naar de tandarts. En terwijl papa in een vreemde stoel zit, bekijkt Tip alles in de praktijkruimte aandachtig. Met behulp van een rond spiegeltje onderzoekt de tandarts papa zijn tanden. Super! Super, zegt meneer de tandarts. Alles is prima, alles is in orde. Al uw tanden zijn helemaal goed. En nu is het jouw beurt, Tip. Kom op, jouw beurt. Flink klinkt Tip op de tandartsstoel. Een grote lamp hangt boven zijn hoofd. Doe je mondje nu maar ver open, zodat ik jouw brandschone tandjes eens kan bekijken, zegt de tandarts. Maar Tip die pers zijn lippen stijf dicht. En hij wil zijn mond niet open doen. Mijn mond moet open. Ik denk dat hij vast denkt dat alle keren dat hij zijn tandjes niet goed heeft gepoetst. Denken jullie dat niet? Want hij poetst toch niet altijd zijn tandjes goed? En Tip zegt, omdat hij zo'n oude tandarts bent, mag je toch even in mijn mondje kijken. En hij maakt zijn mondje groot open. En de tandarts kijkt en de tandarts zegt, wat ben ik trots op je hoor, wat ben ik trots op je. Maar natuurlijk weet de tandarts, omdat de tandarts alles weet over tanden, dat Tip niet altijd zijn mondjes goed poetst. Dus hij zegt van, weet je wat Tip, omdat je zo flink bent, geef ik je toch nog een boekje waarbij je kan lezen hoe je helemaal je tandjes goed moet poetsen, altijd. En Tip is blij. En Tip zegt, oké, tandarts, dankjewel. En Tip heeft haast. Waarom heeft Tip haast? Zijn beste vriendje Didi komt op bezoek. En de hele dag spelen ze samen met Didi. En de dag gaat zo snel voorbij dat ze naar bed moeten. En mama roept vanuit de keuken, oké, jongens, jullie pakjes aandoen en flink jullie tanden poetsen. En dan moeten jullie naar bed hoor. Maar we zien dat de jongens al hun slaapkleren aan hebben. Kan dat betekenen dat ze hun tandjes niet hebben gepoetst? Ja, Tip en Didi hebben hun tandjes niet gepoetst. En ze gaan al gauw naar bed. Oh, en wat zien we daar? We zien dat ze koekjes eten. Dus ze hebben hun tandjes niet gepoetst. En ze eten ook nog koekjes heel laat. Dat kan toch nooit goed zijn voor jullie tandjes? Nee toch? Dat kan nooit goed zijn voor je tandjes. Al gauw vallen ze in slaap en het is al gauw de volgende dag. En de volgende dag zet mama lekker ontbijt voor ze. Maar we zien dat Didi ineens schreeuwt. Mijn tanden doen me zeer pijn. Tip schrikt van oei. Zou dat komen omdat we onze tandjes niet hebben gepoetst? Denken jullie dat? Dat het daarop komt?
Dat is ja, omdat hij zijn tandjes niet heeft gepoetst, heeft hij nu pijn. Oh, Tip denkt, oh, nee, dat mag niet gebeuren. Ik ga direct mijn tandjes poetsen. En hij poetst zijn tandjes. Hoe poetst hij zijn tandjes? Boven. Hoe poetst hij zijn tandjes? Doe nou? Boven. Hoe doe hij? Kijk. Zo poetst hij zijn tandjes. En hoe nog meer? En na je tong goed poetsen. Dus nu heeft hij weer mooie, schone tandjes. Ja toch? Voor vanavond gaat ons boekje weer dicht. We gaan flink onze tandjes poetsen. Ah, chiki. En onze gezichtjes. Ah, brrr. En onze slaapkleren aantrekken. En dan gaan we iedereen schudden. Dag iedereen! Tot de volgende keer!